Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Oekraïne heeft bekendgemaakt dat de uitvoer ruim 17% hoger is. Nou, fantastisch nieuws voor het land, want uitvoer betekent inkomen. Dus dat is hartstikke goed. 17% meer uitvoer, dat is midden in een oorlog, is dat fantastisch. Maar het is natuurlijk wel de vraag, waar vergelijk je dat mee? 17% meer ten opzichte van wanneer? Van wat? Nou, het gaat erom 17% meer als een jaar geleden. Ja, oké, dat kan, maar dat is mogelijk niet te vergelijken met 2, 3, 4 of 5 jaar geleden. Dus daar moet je even rekening mee houden. Het is 17% meer dan deze periode in 2023. Oké, dus positief. Het gaat economisch gezien beter met Oekraïne. Maar ja, dat mag eigenlijk ook wel. En de reden daarvoor is, die oorlogssituatie, daar ga je in principe aan wennen. Je gaat het zodanig veranderen dat je wel kan uitvoeren. Hè. In 2023 zagen we dat vooral Odessa geraakt werd, die haven daar werd geraakt. En toen zijn ze gaan zoeken naar alternatieven. Dus toen was er geen uitvoer via de belangrijkste haven Odessa. Nu is die uitvoer via de haven er wel en er is uitvoer via treinverbindingen en vrachtwagens. Dus je ziet dan dat nu de alternatieven meer aanwezig zijn en dus ook gebruikt worden. Ja, dan kan je meer uitvoeren. Daarbij is het zo dat de oorlog heeft zijn gevolgen, maar die is beperkt tot een bepaald deel van het land. En natuurlijk, Lviv, helemaal in het westen, wordt ook wel eens geraakt door een raket, maar het leven daar gaat zijn gang. Even buiten dat er af en toe een raket neerkomt, wat heel vervelend is, maar daarmee is niet heel die stad platgelegd. Hetzelfde geldt voor Kiev, hetzelfde geldt voor Dnipro. Natuurlijk, er zijn momenten dat je dus het luchtalarm hebt en dergelijke, dus dat kost dan wel. Maar het leven gaat daar grotendeels gewoon door. Hele wijken hebben daar nog nooit iets van de oorlog gemerkt, behalve dat luchtalarm afging. Terwijl op andere plekken er wel regelmatig raketten zijn neergekomen of drones zijn neergekomen. Het probleem voor Oekraïne is en was dat Oost-Oekraïne het meest welvarend was. Ja, dat is nu bezet. Dat is nu eigenlijk voor een heel groot deel of ontvolkt, wat Rusland graag wilde, want dan heb je geen last meer van die bewoners die daar zijn en rechten denken te hebben. Of het is vernietigd, waarbij er echt gewoon daar waar het front is geweest of nu is, daar is werkelijk alles vernietigd. Dus dat deel zal Oekraïne ook geen inkomsten meer uit hebben. Maar ga je 40 kilometer vanaf het front naar het westen toe, waar Oekraïne nog gewoon de baas is, dan is daar economisch gezien alles gewoon aan het werk. Het is maar zelden dat drones meer dan 40 kilometer ver komen. En daar zijn ze gewoon aan het werk zover als ze kunnen. En natuurlijk, er is het probleem van energie. Maar bedrijven hebben dat vaak al geregeld, dat ze dan toch een eigen energievoorziening hebben. Dus in die zin zou het veel bedrijven toch wel mogelijk moeten zijn om door te werken. En Oekraïne, het westen en het midden van Oekraïne is vooral landbouw. Dat is het voornaamste. En natuurlijk tegenwoordig ook dat ze hun eigen wapens maken en er was ook machinebouw en dergelijke. Maar landbouw is er wel extreem belangrijk. Ja, en dat wordt nu echt vol doorgezet. En dus wat ik al zei, op meerdere manieren wordt dat geëxporteerd. Waarbij ze dus niet meer zo afhankelijk zijn van alleen de haven van Odessa, die vervolgens gebombardeerd kan worden en dan ligt die stil. Dus vandaar dat 17% meer uitvoer. Goeie zaak, maar het verrast me niet ten opzichte van 2023. Want dat was eigenlijk wel een behoorlijk rampjaar voor Oekraïne voor wat betreft de uitvoer. En ja, het gaat dus economisch gezien iets beter met Oekraïne. Maar laat het duidelijk zijn, Oekraïne is op dit moment niet in staat om zichzelf te bedruipen. Het land moet het hebben van hulp uit het buitenland. En we hebben natuurlijk de wapens die we sturen, maar we sturen ook gewoon geld om rond te kunnen komen. En dat is keihard nodig, want anders zou Oekraïne al lang op een gat liggen. En ja, dat ligt het nu dus niet. En gelukkig weten ze zelf ook de broek steeds beter omhoog te houden. Dus in die zin een goede zaak. Nu militair gezien nog een aantal klappers maken. Positief gezien dan. En dan kan de situatie heel anders worden.
dat is iets voor een andere video, dus dat gaat nog komen. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje, dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. En ga ook naar www.beursbox.nl, schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!